Gewoonwij is een try-out spannend. Maar justerjoen wie de druk voor spelers en belutsenden van Iepenloftspel de Oerval extra heeg. De gasten die bij de eerste vaststelling aanwezig binnen, haar stik voor stik een bijzondere baan bij de verzetsactie van 8 december 1944. Ik ben de zoon van Joop Willemsen. Joop Willemsen was een van de 2 politieagenten die de 3 arrestanten opbracht en ging als eerste de gevangenis in. Dit is heel kritisch publiek, maar ik denk eigenlijk het meest dankbare publiek wat een acteur of een actrice en de hele cast zelfs krijgen. Ze hebben nu bont en blauw slagen, alles doet niet zeer. Want je hebt nou eens kijken hoe ik eruit zie. Ik hoop dat ze belichten de menselijke kant. Om dit soort heldendaden te verrichten is het voor mij heel interessant om te zien wat heeft deze mensen bewogen om hun leven in de waagschaal te leggen. Het stuk is baseren op het boek De Kraak van Arend Jan Wiensma. Die in 1962 maakte film De Overval, archiefstukken, verhalen van nijbestaanden en van Gerrit Fokkema. De laatste nog levende venzene die bij de Oerval bevrijd is. Dan mag je hem wel baren, zodat ze soldaten van je maken kennen. Zodat anderen ze weer als stekkers te kennen. Wat vond je ervan? Even stil, diep onder de indruk. Ja, ik denk dat als de overvallers vanavond de wolken hebben weg kunnen schuiven en even hebben kunnen kijken, dat ze trots zouden zijn op wat ze tot stand gebracht hebben. Ontzettend indrukwekkend. Heel knap. Ik vind het heel knap hoe ze het hele verhaal in één decor kwijtraakt. Heel indrukwekkend. De première is op 29 augustus. Alle 9 vaststellingen binnen al uitverkocht.